Ondertussen gingen er ook zuivelfabrieken dicht. Er werd ook weer verder mechaniseerd, reorganiseerd. Dus er zullen een uitstroom krijgen naar zuivel. En we wilden het werk wel in stand houden. Want als mensen in de werkloosheid werd komen, maar we zeggen maar betalen. Dus we dachten op deze manier toch daar wat aan te dwan om zeker in de zuivel mensen aan het werk te houden. Meneer Dijkstra, u bent actieleider bij de Noord-Nederland in Dronrijd. Boeren hebben vandaag boos gereageerd op de acties van de werknemers in de zuivel. Heeft u enig begrip voor hun ongenoegen? Daar had ik wel begrip voor een ongenoegen, maar het is net terecht. Terug. Ze moeten zich beter voorlichten laten, toch hun bestuurders en misschien ook wel door de vakbond om waar het werkelijk om draait. En dat, Ik heb begrip voor de veehouders die toen ik ken een begrip voor haar, dat ze zo reageerden. Dat wie tenslotte ook hun melken. Maar ze moeten ook terug hebben dat de bestuurders die er toen weer hun in die hoeken treun hebben. Die hebben bewust dit proces escaleren laten. Omdat wij ook voorsteld hebben, die melken die bij die boeren maar om die verwerken te laten tot poeier. Dat wilden wij doen. Zodat ze dus net de melk hoeven voor te gooien. Maar de bestuurders hadden het rigoureus weigeren. Wij bepalen, het is uw fabriek en wij bepalen hoe die melk verwerkt wordt.